Kamar tujuannya bantuan meba itu resep sebaiknya baca. Nah, hoiset gitu. Okay, Mama and Papa, say you ready. Mama and Papa. Voor. Zeg ze even opletten toch. Zijn jullie er klaar voor? Oké. Wacht, Sjan. Ready, steady. Mama ook, hè? Jullie weten, ik neem haar mee naar huis anders, hè? Wat zegt u? Probleem? Nee. Ik neem haar mee, ik maak van haar ook een sister. Zingeren toch? Oké, zeker, hè? Heel goed dansen, ze hebben haar echt mee. Sjan, ze worden, ja? Kijk, Shalini is vrijstelling, weet je, dat is mijn vriendin. Maar ja, je bent zwak nu, hè?